Om dengue überhaupt te voorkomen is het, wat ik zei, aan de ene kant belangrijk om die broedplaatsen zoveel mogelijk te verminderen. Daarnaast kan je ook jezelf beschermen door je in te smeren met een middel waardoor muggen je niet meer willen prikken, dus met DEET. Als je wel denkt dat je klachten hebt van dengue, dan is het goed om langs de huisarts te gaan. De huisarts kan dan bepalen of het inderdaad mogelijk dengue is en eventueel ook op dengue testen. Dus dat zou ik inderdaad aan de mensen adviseren. Denk je van ik heb klachten van dengue, ga dan even langs je huisarts en dan kan hij bepalen of er verder onderzoek nodig is. Als iemand inderdaad dengue heeft, dan heeft die persoon dus het denguevirus bij zich. En dat betekent dat hij ook weer een bron kan zijn voor muggen. Als die persoon weer door een dengue-mug geprikt wordt, dan kan die mug het virus van de persoon met dengue weer opnemen en het op die manier weer verder verspreiden. Dus ook als je al dengue hebt, blijft het belangrijk om je te beschermen tegen muggenbeten. Dus door je in te smeren met een muggenwerend middel, door lange kleren te dragen. Om te voorkomen dat jij het virus onbedoeld weer aan een mug meegeeft. Er is eigenlijk sinds kort een vaccinatie tegen dengue. Die bestaat dus nog niet zo lang en wordt voornamelijk nu gebruikt voor mensen die echt naar het denguegebied gaan reizen om te voorkomen dat ze dengue krijgen. Het is een vaccinatiereeks van 2 vaccinaties, waarbij er 3 maanden tussen die vaccinaties moet zitten. En pas als je ze allebei hebt gehad, ben je echt beschermd tegen dengue. En op dit moment is inderdaad nog niet het advies van de Wereldgezondheidsorganisatie om dit vaccin echt in te zetten in gebieden waar op dit moment actieve dengue is. Omdat er zitten dus best wel wat haken en ogen aan dat vaccinatieschema. En het is dus niet heel makkelijk om dat nu op grote schaal in te zetten. Dus vooralsnog is dat niet het advies van de Wereldgezondheidsorganisatie om die vaccinatie nu grootschalig aan te gaan bieden. Wellicht dat dat in de toekomst nog zal veranderen.